En we beginnen met een liedje over een droom. Een droom die God had. Heel lang geleden moesten Jozef en Maria op reis. Maria die zou een babytje krijgen, maar die zat nog in haar buik. Omdat het 's nachts heel koud was, trokken ze hun allerwarmste kleren aan. En zijn toen samen op weg gegaan. Met hun ezel gingen ze op weg. En ze liepen en liepen de hele dag. En dat hoorde je het al. Daar hebben we een liedje van. Van sjok, sjok, sjok liep het ezeltje. Liep het ezeltje en dat gaan we nu zingen, hè. Sjok, sjok, sjok liep het ezeltje. Helemaal naar Bethlehem. Oh, Maria was zo moe. Ze deed af en toe haar oogjes toe. Wilden Jozef en Maria ergens gaan slapen, maar alle herbergen waren vol. Toen vonden ze een schuurtje. Dat had geen ramen en geen deur. Het was er heel erg koud. En binnen lag een os te slapen. Maria en Jozef kropen diep onder het stro en vielen meteen in slaap. Midden in de nacht werd Maria wakker. Ze maakte Jozef ook maar wakker. Want de baby werd geboren. Het was een jongetje. Wie weet er nou een mooie naam voor een jongetje? Hoe zullen we hem noemen? Hoe gaan we hem noemen? Jezus. Jezus. Zullen we dan maar Jezus noemen? Ja, hè? Het werd Jezus. En dan gaan we een liedje zingen dat de mensen in de kerk ook wel kennen. Dan gaan we het voorzingen, zij zingen het ook mee, hè? Er is een kinderke geboren op aard. Er is een kinderke geboren op aard. Het kwam op de aarde voor ons allemaal. Het kwam op de aarde voor ons allemaal. Er waren niet alleen een os en een ezel. Er kwamen nog veel meer dieren. Daar hebben we een liedje over. En die dieren samen, die zorgden ervoor dat Jezus het niet koud kreeg. En zo vieren we dat Jezus geboren is. Eigenlijk vieren we een beetje zijn verjaardag. Tochtjes. Laat de boodschap. Jezus is met die blijde willen wij God. Kijk, en nu hebben we allemaal letters. En houden ze eens omhoog, de letters. Wat staat er nou? Ga maar goed omhoog. Kerstmis. Want dat is nu, hè? Kerstmis lijkt ons keer op keer vrede te beloven. Maar kanonnen dreunen weer als de lichtjes doven. Kerstmis lijkt ons keer op keer vrede te beloven. Maar kanonnen dreunen weer als de lichtjes doven.
lichtje, Lichtje. het lichtje, Lichtje. het lichtje. Niet meer doven. We gaan nu wel kaarsjes aansteken. Want het is dan wel feest. Maar voor veel mensen niet. Je zou maar net vorige week gezellig met je papa en mama naar een kerstmarkt geweest zijn. Je zou maar samen met je klasgenootjes naar een schuilkelder moeten gaan in de Oekraïne. Of als hoogzwangere vrouw in de Gazastrook leven. Net bevallen in het ziekenhuis, maar zonder kindje naar huis komen. Soms zijn er hele trieste momenten. Misschien missen jullie ook wel een opa of een oma, een papa of een mama, een babybroertje of zusje. En voor al die mensen gaan wij een lichtje maken. Gaan we zo ook nog iets van plezier doen? Tuurlijk gaan we nog een liedje zingen. Ga maar aan, laat hem maar even aansteken. Daar zijn grote meisjes met een... Kijk, die meisjes hebben een aansteker. Pak allemaal maar een kaarsje.